Tierfreundlich speichert Toast, in Brötchen groß, dann eine Brötchen mit Schmutz. Jakob, mir zit zo. Van jou doen we dat richtig. Van jou hebben we wat gepland, Bern. Die hadden een lange winter hier ons. En nu is het tijd dat we maar endlich weer een volle video melken. Wat rijdt we ons van jou? Van jou rijden we ons Schwiens Rebbe. Ik zie vooral dat niet mijn rabben zijn. Ik ook. Ja. Schwiens Rebbe en ons plan is, die zullen goed zijn zodat het rein van Knoake loskomt. Op Engels zeggen ze dat fall off the bone. Ganz so voll hoffentlich wird nicht, aber wenn wir Knoake worden tragen, die soll endlich rein loskommen. En het vlees dat wordt week zijn dat man dat jrodsoe verpullen kan. En meest dat je mul versmelten. Meestens butterweg. Wat is de proces voor de deuren worst? De proces is, wie worden dat van jou met de gospel en zolte? Dat is wat we gebruiken. Er zijn veel verschillende dingen wat je kan gebruiken. Dit is van dezelfde company, dat heet Honey Hog Hot, dat is met heet het, met jalapeno man. Ah, dat kan dan, ja. Dat is wel wat ik zo. Verburn. Het is hetzelfde, dus dat heeft niet jalapeno, dat is Honey Hog. Dat is van dezelfde company, het zijn paar dingen wat je gebruiken kan. Dus een andere company, dit is plus salt, peper en garlic. Some van jullie leggen ik niet garlic, maar ik leg dat dan met even. Garlic, snik. Snik. Ja. Zout, peper en snik. Ja. Dat is wat het is. En bij dat, er zijn nog, dit zijn een paar dingen wat je kan gebruiken, bij dat, er zijn een deel wat je gebruiken kan, zo wat immer je beste is wat je gleiche, of wat je kan geven, wie je immer je zendt. Gebruik dat wat je beste gleiche. Zo, wanneer je eingesalten hast, wat passiert da? Op een krummelschmiedje af. Den hebben we hier am Gone, der ist al op 300 Grad gesteld, waar van jou dat op 300 Grad bakken. Ja. Zo van ongeveer 2,5 Stunden. Nu weet ik van ongeveer, we worden met checken wat ons de kliergoed is, maar we geloven dat het goed is. Door te weten dat van ongeveer 2,5 Stunden is. Het kan 2 zijn, kan 2,5. Zo, we doen een beetje notiet en een beetje loten nu. En dan zit toch wat van wanneer de seasonings niet meer aan Ja, want dat de fan vast is, want een beetje zo'n onschieren is dat niet met komt. Goed. En dan wel we dat een aluminum foil inrollen. En dan zal het er bijna go worden, dat is een beetje zoals we dat dans te doen. En dan zal het er bijna go worden, zo wat dat van Knoake loskomt. Want dat is dan willen we dat fresh oprollen. En dan willen we een kleine barbecue sauce even penselen. En dan dat trekken we uit vielleicht voor 10, 15 minuten. Plus dat zich de fan onzaten uit de barbecue sauce. Wat nu in komt. Dan je het over een luisteren vrienden melken. Dat is wie we nu al lang per aan gedacht hebben. Dan hier vertalen we je verder veel melken doen, zodat je deze video schritt voor schritt nog gewoon kennen, omdat je ook kennen, zo'n schijnen hebben als dit gereid hebben. Dat is de plan. Jakob, ik wil die mal lang. Goed, dan wil ik mijn hondje optrekken. Stap nummer 1. Ik kan mijn hondje intrekken en ik kom ik wil het met zand en wiksen gonst, zodat de specie door een beetje ombakken doen. Zodat ik niet het hondje onttrek. Het eerste wat ik wil doen, is het papier nemen en dat klein beetje draaien. Zo wat het eerste wat we worden doen is, we worden deze huidje bijna uittranen, de vlees. Oh, ik probeer maar aan denken, waar zit dat hier? Wat de fan schaffen, dat is maar zo'n massa stil hebben, wat niet een schorpen, een buttermassa. Dan wirst du een beetje zo hier komen. En dan wanneer je door ze hier zijn, dan ga je dus maar een beetje papier omvoeten. En kraan je dat er bloos eenmaal zo uit. Dan willen we deze ook. Wirst du een beetje zo hier komen. En dan neem je weer papier. Draai je er bloos zo uit. Hier zit de doodskoot door. Deze hebben. Oh, kijk maar, er zijn nog verschillende lang. Wat lijst? We hebben een lange trekker hebben en een korte. Een schifferklipje. Dit zijn de baby back ribs, noemen ze hier in Canada. Dit zijn de van beetje boven dicht aan de ringstrang. Wie kopen deze bij Costco?
Ik leed er zijn andere stuurs wat je ook kan. Er wordt een Superstore of Walmart, ik weet niet Knoake, maar dat, ik had even van Costco gekocht. Nu de nächste stap is, dan moet een beetje inrubbelen met zamp. Het eerste wil ik even van de unie kan. En vielleicht sei je al bekend damit, wenn je nicht sein, wenn je bezorgd zijn dat er wat een zaam smaakt, dat dat gaat. De oorzaak dat we de zaambrok is, plus omdat onze seasonings door beter ombakken doen, door beter omblijven doen. Dat is hier verder niet meer. Die worden het met de gospel, dus de company heet niet church, wat deze seasonings merken dat en verkepen dat. Ik leg dit zeggen, maar er zijn nog veel andere seasonings wat ook zeggen goed zijn, vielleicht even zijn wat je in het zelf had opgemischt thuis, maar ook wat allemaal junt de beste is. Wenn je dat eerst tot ons bestreed hebben met je zalt en dat er een beetje zijn optrekken, zodat er een beetje ombakken heeft, dan krijg je even en van de andere zijde. Krijg je hem samen, de massage geven. Hier een beetje zo'n massage. Oeh, Leo nu dat hij wordt gewoon zijn, ik moet het niet doen. Ik kom veel dat ze niet kloon van jou dat, wel goed strees en zo. Ik moet in van jou een beetje zo schadderen als man ik dit is hem een beetje toeleiden zo. Du lässt gut dine starke Muskeln anwenden. Ja, meestens wanneer ik mal zo die een beetje gescheit. Kijk jou bloos toe aan, kijk jij wel, we zijn Ja, was hem een beetje zijn opbieden. muskelen weer. Kijk al zijn vriend. Ons jij dat om dit bakken, want jij dat ook nog de goede t-top te hebben. Ja, mij zit dat zo, we worden dit een ganz klein beetje laten zich hier een beetje aantrekken. Ze hebben die zijn in de rijd. Die zijn smaak zo saftig, noot zo, die zijn in de rijd hem opleiden. Dat is nu bij 4 lever 3. Nu gaan we hem om trimmel schmieken en dan stoppen. Ik hoorde hier ze steeds de weer aanleggen. Ik had deze eigenlijk met mijn hat als some andere steden, zo door wil ik de dikste pot gaan stoppen. Ja, ik doe deze met de rubber nu opgedraaid. En dan doen we die bakken, wat die worden smaak eruit zijn en zo dat de spices niet meer aan om bakken. Wils we die, waar we een beetje onscheren doen. Dat vlees is tussen nu 1 stunde boven, nu werden we een beetje aanchecken, zijn waar het zit. Zijn ze terecht de wachtheid van wat we plannen. Oh. Hier zit het zeer raar. Het is nog nooit gek, nog dat het ombakken, dat meint dat ze niet rijdt om aanrollen. So we worden dat nu, ik geloof het krijgt is dit toch laten voor 1 stunde, dan willen we wel fresh en kijken zien wat het is. Oké, ons vlees is hier zo nu 2 stunden en 5 minuten boven. Gaan we checken. Oh, burn, dat heb je weer een maken. Kijk maar hier, nu een beetje is dit toch, dus meest niks wat om vinger aan dat. Zo mij zit zo ongeveer 10, 15 minuten weer, dan willen we dat in aluminumfoil aanrollen. Nu zijn we zo weit, wat is de nächste Schritt? We willen het in aluminumfoil aanrollen. We worden er een beetje agave siroop in doen. En ook een beetje bruine suiker. En dan nog een beetje butter. We worden met butter, met agave siroop, met bruine suiker. Dat zullen we 1 rack van de rubber willen doen. En dan willen we hier 2 racks wat we hier doen. Maar we gaan nog meer over voor ons video. En de 1 rack willen we plus some appeljuice in eten. Wat we willen doen is eigenlijk we dat vlees erop draaien. Dat andere rack we bij appeljuice doen, door we dat vlees hecht draaien. Knoake ze erop. We zijn nieuwsgierig wat de onderscheid wat zijn.
Nu is dat veel verzaas, zodat is nu 2,5 stunden boven. Nu gaan we dat terug nemen en dan gaan we hem maar inrollen. Dan wordt het zo gaan laaien en dan gaan we die. Oeh, dat is heet. Kijk maar of we het nu al zetten. Zo, nu moeten we hier butter. Dus dit is butter gaan laaien. 2 stremels met butter. Dat is een beetje meer hier. Kijk hier. Bruine suiker hier zo opscheren. Sommige lieden worden vielleicht denken, dit wordt zeer zout zijn. Dat is gewoon niet doen, omdat het zo zout is. Nu gaan we nog een beetje zo'n stuk agave sirup. Dan gaan we vlees erop draaien. Zo zo op, kraken, oh dat goud het op. Hoe kippen we deze rappel terugdraaien. We doen dit dubbelt en rollen we in de rabben. Die doen het zeer licht het kwetsplekje. Dit biedt vlees is op like de rabben nu in je. Nee, dit is de rabben hacht, de andere is de rabben nu in je. Weet je het ik nemen? Nou, het is. Check maar, dat is nu al zo week, dat wil nu mes van de rabben opvallen. Dit wordt het vlees nu de hacht draaien. Zo deze wil ik die nu een klein beetje dit de hacht. Dan wil ik hier een beetje bout melken. Dan wil ik hier appeljuice op eten. So, den andere hat wie bruinen Zucker en agave sirup. Butter en agave sirup. En dat heb je op een rost opgelegd. Maar dat vlees nu erop, de Knoake is een haak. En deze waar we appeljuice op eten. En deze waar we dat vlees, de haak en de Knoake is erop. We zien wat de onderscheid is. Door een beetje te drinken geven. Of het leest brokte. Zie wat een beetje meer veel, niet? Ze stoot zo. Ganz je neven aan je piermond. Ja, gewoon kraak. Dit kraakt in moed. En zo komt je eruit. Right, zo ben ik wel like dat 10 jaar gewend. Ja, dat is dit zo. Zo, nu sta je uit om de net. We worden die groenten nu krakt gehouden. We hadden nu ingerold, dus een op. Zo, dat wordt nu ongeveer 2 stunden. Maar we worden vielleicht al een halve stunde nu zijn. We weken het als, we weken vast. Dan willen we het erop nemen. Dan willen we plus een beetje barbecue saus doen. Dan nog helemaal terug doen op. Plus dat de barbecue saus de fan een beetje zo vast wordt. En dan zit het eruit te eten. Oké, dat is nu klok 7. Zo, we hadden er nu van 3:30 boven gehad. 2,5 stunden hebben we er boven verder de aanrollen deden. En we deden dit door klok 6 aanwakkelen met aluminumfoil. Nu is het klok 7, zo het is 1 stunde terug zo we de aanrollen deden. Nu zijn de rijden, omdat we die worden afnemen, we opdaken en we hebben die met barbecue saus op. Dan moeten we die er terug op doen voor nog eenmaal 10, 15 minuten. Dan zijn we rijden om eten. Eerst nemen hier. We zijn er Met de appelsaft. Jo. We doen de dubbelt aanrollen. Bij de rabben, die wilden het immer verswerken. Even hier kan je nu zien, hier is hier noodbuiten. So de rabben houden het nu nog 5 stukken. Toen was het zo. Oeh, dat is heet. Nu zijn wie zien wie willen dat is al van Knoake loskomen. Check hem op. Ik wil niet te zeggen onrieten, dan riet ik de Knoake eruit. Dat is niet voor ons rijdt. Ja, dat is er omdraaien. Zo. Oh, deze. Deze zijn op een zeer week. Wat we worden doen is, we worden hier een klein beetje van dit eeuwig strijden, los, omdat het nog een beetje smakker zit. Wat strijst du even? Waar van de gaspel zijn ze weer gesproken deden. Door, nu worden we
van dit barbecue sauce. Dat heb je in zelfs gemerkt. Dat is bourbon barbecue sauce. Dus een beetje zo aanpanselen zo. Oh, kijk even hoe stroom dat zit. Zo dit is de wat we met de appeljuice houden. Wie we dat vlees houden, naar hak gedraaid. En de knelkens naar af gedraaid. Dus hem die is nu rein. Hem dat trekt op. En neem dat niet 3 aanwikkelen. No, nu Ja, hebben we dat dit is hem dit. oploten. En ik word hem aan dit, dus dit hou ik lust hem dat. Die neem ik gevallen heb. Dus hem houden we met butter, een bruine suiker en agave syrup. Kijk maar, de knelk is wel al ruud, verrekt de onttraken daar. Kijk maar hier. Oh, check maar hoe stroom dat zit. Ik wil deze ook nog een klein beetje van de gospel even strijden. Wie zit in zo deze veel kwestie veel. Eigenlijk wat ik zei, de onderscheid van met de appeljuice en met dit. De appeljuice dat zag dollar, dat zag licht aus deze tijd. Dus het zit een beetje donker. En dit is weer met vlees nog hier. Dus hebben we met vlees naar afgedraaid en de knelkens naar hak gedraaid. Zodat die Door de butter vlees- en suiker de smaak aanweken kunnen. Ja, correct. So nu hoor je er net lei en ik reken op 10, 15 minuten dan gaan we die eruit nemen en dan zal die rijdt zijn om eten. Dus schwindt dat er dan eenmaal zoveel opgechilled is. Nu zijn dat 15 minuten zo ongeveer. Nu is het tijd om deze hier opnemen. We worden het eerste deze nemen, wat de appeljuice had. En dan baby back ribs, so die moet in als ze begonnen zo'n baby is. Dan willen we de next eruit nemen. Die ook. Die biedt hier gaan laaien. Oeh, dat is heet. Zo, nu zijn de gereed worden hier een klein met opkelen laten en dan willen we de smaken voor je voor je camera. Maar ik wil ik leg je nu een beetje van te reden. Deze hier, dat ga je nu zien. Deze hier zo, die is een beetje lichter hier. En dit is die wat we aan appeljuice deden en appelsap. Dit was de stootse bijna gaan. En deze deden we met agave syrup en bruine suiker. En wat deed je? Oh, butter. So dat is wat deze is en dat is de onderscheid nu tussen die beiden. Maar nu worden die nu een klein beetje afkeilen, dan willen we die smaken. Oké, dan hebben we nu wel zien. Wie zeggen we willen dit zo dat die zullen gewoon rein van Knoake afkomen. Dan moet je zo wat geschaft hebben. Wat Gleis, is dit ongeveer zo? Oh, het komen blijft jrodsoe. Fall off the bone. Kijk maar. Plus de stootse komt er niet in. Dan willen we wel deze zijn. Maar appels is verveld met het geverkt dat biezen daar. Kijk maar, deze knelkens die zijn hier al meest los voor zichzelf. Kijk. Kijk maar. Kijk maar door. Burn, dat is about tijd dat je hier had. Ja joh, deswegen komme ich um ein schwinde Bild mehr. Ich bedoel, du musst mal einmal anholen. Doch, Oder dat weg zeg sein. mir zo. Nu willen we hier een beetje lossnijden en dan willen we een beetje smaken. We kunnen dat er licht losrieten, maar eigenlijk worden dat te stil. Dat zit gleich een beetje bakken. Zit mit Vornehmen, nicht? Ja. Zo, dan willen we deze hier half zo stil. Okay. So dit is dat beet nu. Wat we horen in mijn bruine suiker. Dat is een Weg. Man moet leven, want er veel Zucker bij is. Du willst ja Zeit sein. Kijk, Das aber nicht. Der Nope. Gospel, was wir noch getan haben, gibt dem Schmacken, sehr schmackig. Geschmack. En de bruine smaak is clear. Sehr feine Clear. In der Bütersche Schicht, du hast das Zucker mit der Schmache, dann wieder noch Bernen, das ist Salz. Das ist so eine feine
Kombination. Wat we dit doen? Ja, we zijn wat die we hebben wat met appeljuice is. Ik ga die een beetje raad een beetje. Dat is niet fair. Wat is dan? Nou joh, Ook de zaja van week. dat heeft een ganz andere Geschmack, aber der Salt nicht so intensiv. Aber am größten Ganzen sehr schönen naten Geschmack, was er hat. So, du hier, vriend. Proef dat zelfs uit. Wie had het hier zo steeds van jou gedaan? Wie willen nu gewoon omgezet aan zijn familie stileren van ons? Alles, was noch zu sagen bleibt, ist, dort schmeckt schön. Die JV Grill. Goed nou, YouTube, wenn ihr onderwijs zijn, hit subscribe, je oorje, dus een klinger, dat op dem draaitje, jedes Mal, wenn wir die Video uit hebben, jullie een Nachricht, en diesen Sommer hopen we, dat het begint hier mal klingeren wordt met de nieuwe video's. Dat meid niet maar worden hier maar zijn het eten, ja. Ons genau, nu is het tijd om mee te wonen. Ik zie Ja. op wacht. Ik kom hier ook. Tja, sprich dich, Speicherton.